welkom bij weer een nieuwe aflevering van TVL in Concert. En vandaag hebben we de Limburgse band Waste of Time. Ja, dat vergt meteen wat uitleg natuurlijk, want de heren Ton en Joost zitten hier op de bank. Welkom. Maar Waste of Time, even voor de duidelijkheid voor de mensen thuis. Het is niet verspilling van tijd eigenlijk. In die vorm, maar het wordt op een andere manier geschreven. Hè? Ja, zo begon het een beetje wel. Ik kwam Ton tegen als vaders langs het voetbalveld. Ja. En ik zei van, speel je gitaar? Zit je in een band? Nee, nou, nu wel. Dus dat begon zo echt als een kleine tijdsverspilling. Ja, zo ging het. En later kwamen we er eigenlijk achter van, als we Waste of Time nou met AI spellen, dan is het... Waste of Time, dat past wel bij onze leeftijd. We hebben er natuurlijk nog geen last van. Nee. Ik hoop niet dat het interview te lang duurt. Want de rest van de band valt ook nog mee. Ja. Maar vandaar dus een beetje... Zo is het een beetje tot stand gekomen. Ja. En wat voor band zijn jullie dan? Want jullie hebben covers, eigen nummers. Ja, we zijn een rockband. Dus, en voornamelijk, we zijn begonnen met covers eigenlijk. Allemaal rockcovers, een beetje stevige covers. Dus het is geen rock'n'roll jaren 50, maar echt jaren 70, 80, 90. En moderne repertoire. Die bij zijn haar past. Bij mijn haar past onder andere ook, ja. En goed, toen we bezig waren, merkten van het loopt lekker. En toen zijn we ook eigen nummers gaan maken. Dus we zijn bezig met een repertoire en eigen nummers ook om erin te krijgen. En die spelen we af en aan, ook tijdens optredens daartussendoor, zal ik maar zeggen. Ja, want als je kijkt ook naar de covers, welke artiesten komen er het meeste voor, zeg maar? Waar pikken jullie het meeste vandaan? Nou, meestal de stevige rockkant, dus groepen als de Foo Fighters, Kings of Leon, Pearl Jam, maar ook Deep Purple, oude... Ik kan zeggen dat is meer van deze tijd, maar inderdaad ook meer van... ook uit onze tijd. Ja, uit onze jeugd, zal ik maar zeggen. Dat zit er ook in, ja. Dus we doen eigenlijk heel divers, proberen we het repertoire samen te stellen. En het begon eigenlijk ook in die zin van dat we kozen wat we leuk vonden, wat wij als band leuk vonden. Maar we merken toch steeds meer als we optreden dat er vraag komt naar bepaalde nummers. En daar willen we best naar kijken, want het is ook leuk als mensen dingen kunnen herkennen en meezingen. En, dus dat geeft altijd ontzettende sfeer, dus dat is wel erg leuk. Hè? Ja. Maar de eigen nummers die jullie dan hebben, welke richting gaat dat dan meer uit? Dat is best divers. We beginnen zo meteen met The Train. Dat is overigens het eerste nummer wat al klaar is opgenomen en klaar staat voor onze eerste cd. Dat is melodisch, gedragen, een wat rustiger ritme en dat bouwt dan op naar een climax. Maar we hebben ook Everything, dat is eigenlijk een stukje vette funk, stevig. En we spelen vandaag ook Moonshine. Dat is gewoon eigenlijk gebaseerd op een stuk klassieke rock, zoals je zou kunnen herkennen bij bands zoals Van Halen. Ja, dus je noemde net al, jullie gaan een cd opnemen. Het gaat van de zomer gebeuren. Dat is de eerste cd die jullie opnemen? Ja. Ja, in eigen beheer gaan we dat doen. Er is een studio waar wij kunnen gaan opnemen. Van Peter Pardoel, dat is onze bassist. En die heeft samen met zijn zoon Bram de studio in orde gemaakt. Dus het is zover dat we in eigen beheer gaan opnemen. En we hopen ergens in het voorjaar dat we dan een leuk resultaat bij elkaar hebben. En voornamelijk eigen nummers allemaal, Ja, vooral eigen nummers. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. En hoe zit het dan een beetje met de verdeling? Wie schrijft vooral bij jullie in de band? Ja, ook dat is best verschillend. Hè? Dat is verschillend. Ja. Meestal is het een creatief proces van ons allen. Eén komt er met een idee en een riffje of een stukje van, dat is leuk. En daar beginnen we mee. En daar bouwen we dan verder uit. En alle ideeën van alle bandleden zijn welkom om er iets van te maken waar iedereen achter kan staan. Dus, het wordt eigenlijk als een groep. Het is een groepsproces in feite, ja. Dus zo gaan we te werk dan. Ja. Dat is ook waar het ons om te doen is. Hè? Gewoon daar samen mee bezig zijn. Het hebben van de zaak is het einde van het vermaak. Dus als je cd af is, weet ik zeker dat we lang weer met nieuwe dingen bezig zijn. Ja. Maar het er samen naartoe werken, dat is gewoon fantastisch. Ja, dat geloof ik zeker. Maar jullie hebben nog iets om naartoe te werken, toch? Want jullie doen mee aan Clash of the Coverbands. Ja, daar hebben we ons in een gek moment voor ingeschreven. We vonden het uiteindelijk toch wel leuk om ons ook eens een beetje te meten met andere bands. En zeker ook om feedback te krijgen van een vakjury. Dus we zijn nou door naar de kwartfinale. En dat is dankzij de vakjury, want er is ook het publiek dat mag stemmen. Maar, Ja, dat streelt ons eigenlijk wel. Dat het de vakjury is. De fans die er vandaag wel zijn, die moeten dan volgende keer zeker meestemmen. Maar dit keer was het echt puur de vakjury. Ja, en hoe ervaren jullie dat dan om aan zo'n wedstrijd mee te doen tot nu toe? Spannend.
Ja, dat is op zich wel spannend, maar ook wel heel erg leuk. We hebben in Sittard gespeeld met 2 andere bands. En dat was een hele leuke sfeer sowieso. En Clash of the Cover Bands, als je op de televisie ziet, die hebben ook een eigen tune, zal ik maar zeggen. En dat is al natuurlijk bijzonder als dat die tune gaat. En ja goed, nu gaat het beginnen. En goed, wij hebben die ervaring helemaal niet met dat soort dingen. Dus, ik persoonlijk vind dat muziek eigenlijk helemaal geen wedstrijd is. Maar het is toch wel leuk om eraan mee te doen. En, ook voor de eigen ontwikkeling dan? En zeker dat we de vakjuryprijs hebben gewonnen. Daar leer je ook een hoop van. Daar staan namelijk ook punten in die voor verbetering vatbaar zijn. Ja. En daar staan we heel erg open voor. Omdat we wat dat betreft natuurlijk ons zo goed mogelijk willen presenteren. En dan is het natuurlijk fijn als je tips krijgt van mensen die er verstand van hebben. En dat is in dat geval wel het... dat gebeurt dan op dat moment ook. Ja, nou is het ook niet een wedstrijd van komt 1 winnaar uit en dat is het. Want er komt eigenlijk wel meer bij kijken. Hè? Er worden videoclips opgenomen, heb ik begrepen. Ja. Nee, sowieso nog even op het punt wedstrijd. Het is inderdaad zo dat de sfeer onder de band, zoals we hem tot nu toe hebben meegemaakt, dat is gewoon hartstikke collegiaal, hartstikke leuk. Dus de wedstrijd in de zin van ik wil winnen ten koste van de anderen, nee, heb ik tot nu toe absoluut niet gemerkt. Ja, nou is in oktober in de Bosuil de kwartfinale. Ja. Wat zijn jullie verwachtingen daarvan? Of laten jullie het maar gewoon een beetje op jullie afkomen? Ja. Ik heb althans weinig verwachtingen. Ja. Het is spannend, het is chic en we gaan het op dat moment meemaken. En de rest zien we dan wel weer. We vinden het alleen al leuk om in de Bosuil te spelen. Want daar hoor je veel van. En dan komen heel bekende bands. Ja. En het is gewoon leuk om daar al te spelen. En we gaan ons best doen natuurlijk. We gaan er flink tegenaan. Dat zeker. Dat doen we eigenlijk altijd. En goed, waar het ons brengt, dat zien we dan wel. En wat de uitslag ook is, we zijn er nu al tevreden mee in feite. Ja. Ik wens jullie alvast heel veel succes. Dankjewel. En dan wil ik vragen of jullie plaats willen gaan nemen op onze stip voor het optreden. Want wij willen natuurlijk ook eventjes van jullie nummers gaan genieten. Ja, hier zijn ze dus voor ons. Waste of Time vanuit ons eigen Limburg. En wie weet gaan ze verder door bij de Clash of the Cover Bands. In oktober staan ze in elk geval in de Bosuil in Weert vanwege de kwartfinale. We wensen ze heel veel succes en voor nu geniet ervan. Time to look around you anyway. Is he walking in the rain? No hesitation, don't you wait another day. Time for you to get on the train. Time for you to get on the train. Shadows dancing, floating all around. Like you see, the light is gone. But a solution will be easy to be found. Yes, Sam's gonna bring you home. Yeah, baby. Yes, Sam's gonna bring you home. Yeah. Make up your mind. Chance you got to take and follow the sign, man. There seems real, your light is fake. Feel the breeze running through your body now. Little floats taste of fame.
By the time we got to the island where we're all worn out, the trip was long, and the smell of the sea was rising up around us through the air. Driving down a four-way street, feel the road dancing under the wheels, yeah. Feeling free, moonshine, drinking on the bridge and the stars at night. Moonshine, sing something till the morning light. Sing it on the noise. Oh, baby. And the car dove down. Listen out to the radio, just having fun. We didn't slap much, no time for real. We were chilling, laughing, singing all night long. Yeah. Driving down a four-way street, yeah. Feel the road dancing under the wheels, yeah. Feeling free, moonshine, singing all alone down the cars at night.
and notice. I can be the only one who learns. I don't want to be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is me and have peace of mind. Tired of looking around rooms, wondering what I gotta do, what I'm supposed to be. I don't want to be anything other than real. Can I have your attention, please? And you know I'm better there. You gotta better leave it. Came from the mountain, the cross of creation. My old situation, made from clay to stone. Now I'm telling everybody, I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is me and have a peace of mind. Tired of looking around rooms, wondering what I gotta do, what I'm supposed to be. I don't wanna be anything other than real. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be. Don't make a sound.